Scorpionature, it is the week from the 13th to the 19 juni. Heel veel van jullie Scorpion gaat nou recognize dat een weeskal had some sort of a geheim contractual agreement gecreëerd. Dus jullie Scorpion nou recognize dat een weeskal was niet goed bezig. Sommige van jullie Scorpion dat is getrouwd of in een relatie met de weeskal gaat even recognize dat een weeskal had je informatie gebruikt en had some sort of a geheim contractual overeenkomst dat je was niet van op de hoogte. Mensen nou krijgen inzicht en unexpected verrassing come out omdat mensen recognize wat een stier heeft gedaan. Some sort of a project dat een stier zegt dat is voor ze mensen recognize het is niet waar. Jullie Scorpion gebruikt de zwaarde en laat de waarheid uitkomen over wat een boodschap de persoon heeft gedaan. Jullie Scorpion recognize dat een boodschap de persoon creëert heel veel obstacles en had heel veel geheim tegen jou gehouden. Geen succes voor een stier omdat mensen recognize heel veel van jullie Scorpion vrouw dat is in some sort of een huwelijk of relatie met een stier of een maag of een tweeling. Je recognize dat deze mensen en zoals jullie Scorpion vrouw dat is getrouwd of in een relatie of heeft kinderen voor een tweeling, een maag of een stier. Je zit even goed na te denken om uit deze relatie uit te stoppen. A bank, financial institution of a override institution nou recognize hoe een leerman heeft heel veel geld kunnen verdienen. Een leerman had some sort of a documentatie en geheim contractual overeenkomst van een steenbok gekregen en had heel veel de bank institution heeft opgelicht heel veel geld. Mensen nou recognize hoe een leerman is aan zoveel geld gekomen. Mensen recognize dat een leer en een weeskal had samen gecollaboreerd om iets te doen dat was niet door de bocht. Verdriet en een emotional behind the kin voor een crave. Mensen recognize dat een crave gebruikt some sort of a geheim contractual overeenkomst om geld te verdienen van een overheid institution. En mensen recognize dat een crave en een leo has gecollaboreerd en opgelicht some sort of overheid institution heel veel geld door een geheim contract gebruik van een steenbok person. Geen succes voor een Leo, een ramman. Een ramman gaat, een ramman en een leerman wordt opgepakt. En mensen recognize dat deze ramman en deze Leo had een family documentatie en informatie. En mensen recognize dat een ramman is degene dat helpt een Leo om een heleboel geld te verdienen van een corporation institution. En mensen recognize dat deze leerman en deze ramman have some sort of a fraud gecreëerd. En mensen recognize dat een ramman gebruikt een leo om some sort of a nieuwe start. Dus een family is nou in problemen. En het heeft mee te maken met een ramman en zijn family. Omdat jullie leo's is in problemen om geld terug te betalen aan een overheid instituut zijn. Ook een ramman. Omdat mensen recognize dat het huis dat een ramman is ingewoond of jullie Leo is in, is onder de naam van iemand anders. Deze persoon is niet van op de hoogte dat ze data en informatie is verbruikt. Dus mensen gaan nou recognize dat er is heel veel geheim in een corporation institution en dat een leerman zoveel geld opgelegd, een belasting of een overheid institution, omdat deze leerman en een crave, mensen gaan nou deze leerman en een crave pakken. Omdat jullie Scorpion gaat zeggen, ja, ik heb geen idee wat speelt. Ik weet niet wie deze mensen is en wat is gebeurd. Dus heel veel van jullie Scorpion wordt gevlucht uit als some sort of a probleem van wekens dat mensen gaan recognize. Jullie hadden geen idee wat speelt en wat was aan de hand. Jullie Scorpion was niet van op de hoogte dat there was some sort of a geheim contract dat de weeskal had gecreëerd
door jouw naam om te verbruiken. Dus heel veel mensen is zoiets, wat is hier gebeurd? Dus de Scorpion, jullie Scorpion gaat nou echt teken op een maag en behind ook some sort of a contract that a vesicle have creëerd. En heel veel van jullie Scorpion that had a kid with a vesicle, je gaat nou recognize that it was niet verstandig. Jullie Scorpion gaat nou recognize that, hey, het is niet, ik had nooit moeten gaan trouwen en nooit een kind nemen van deze persoon. Dus een ramman was op zoek naar some sort of a new start met jullie Scorpion. En jullie Scorpion gaat nee zeggen. Jullie Scorpion recognize dat deze ramman en zijn vrouw was niet eerlijk. En ik zie dat jullie Scorpion wordt informeerd en laat een visfamilie weet dat een ramman gebruikt zijn data en informatie en have een huis gekookt onder zijn naam. Dus het is een situatie waar mensen gaan nou recognize dat, hey, de energie van de hermit, een boodschatten en een maag was niet goed bezig. En een boodschatten en een maag heeft gelegen en bedrieger. En mensen komen nou en krijgen de waarheid over wat een boodschatten en een maag heeft gedaan. Dus jullie Scorpion is zoiets als, Jezus, ik was niet van op de hoogte. Deze mensen hebben echt een chaos gecreëerd. Dus de mensen dat je moet uitkijken voor in deze week. Scorpion is een kreef. Een end is hier voor een kreef. Een kreef wordt gepakt en gevangenisstraffen kunnen opgeleverd aan een kreef voor wat een kreef heeft gedaan. Een tweeling, geen nieuwe start voor een tweeling. Mensen dan recognize how een tweeling en een Leo have some sort of a new start. Probeer te creëren. Een eind is hier voor een ram en Ram en zijn family. Mensen nou, jullie Scorpion, geef op een kreef en een ramman en zijn family. Omdat jullie Scorpion recognize dat deze ramman en zijn vrouw sprak niet de waarheid. Dus een Leo is nou in problemen en jullie Scorpion gaat de Leo advies geven aan de Leo. Dat de Leo moet best wel de Ram-familie opgeven vanwege dat is de enige manier hoe hij zal uit problemen komen. Mensen gaan nou recognize dat een Leo some sort of project met een Leo en een Ram zegt dat is voor ze. Mensen gaan nou recognize het is niet waar. Deze project of situatie is niet voor ze. Dus een Leo-man en een Ram-man gedacht om een nieuwe start met een zaak of om een nieuwe huis te kopen. En het gaat niet lukken omdat mensen nou krijgen inzicht en recognize dat een Leo-man is niet goed bezig. En hoe een Leo-man en een tweeling had in Nederland teruggekomen. En recognize dat deze mensen hebben gefraudeerd een overheid institution helemaal geld. Dus Scorpion, weet je, you know, recognize that a kreef, deze kreef was niet goed bezig. En heel veel van jullie Scorpion krijgen help van een viskoppel om jou out of some sort of problemen te komen. Omdat de viskoppel nou recognize dat jullie Scorpion was genomen door een ram en een kreef. Deze ram en een kreef koppel is iets wat ze hebben eerder gedaan bij mensen. En nu jullie recognize wie ze zijn en hoe ze leven run. En jullie gaat echt behind the kin, some sort of relatie met deze koppel behind the kin. En corporation institution recognize de geheimhouding wat een Leo had teken een steenbok en mensen gaat nou een eind deze situatie behind en stability weer brengen in je leven. Dus die gaat nou recognize hoeveel geld een Leo en een steenbok hebben geprofiteerd van iemand anders ideeën. Namaste.